Terwijl Kevin doorreist naar Ameland, ga ik een andere hotspot op Texel bezoeken. Namelijk kwekerij Halsema. Nou, ik ben een vrouw natuurlijk en ik heb mijn naam mee. Dus ik hou wel van bloemen en planten. Dus ik ga hier een kijkje nemen. Don't know when I've been so blue. Hallo Iris. Hey Hans. Hans, we zijn natuurlijk op Texel, dus ik was wel benieuwd wat voor bloemen en planten hier allemaal te vinden zijn. Ja, je vindt hier eigenlijk heel veel. Buiten vaste planten, bomen, struiken. Binnen heel veel bloeiende planten voor de hele zomer tuinplezier. Deze daglelies zijn er in meer dan honderden soorten en geschikt voor iedere tuin. Voor een rijke bloei is veel zon nodig en in droge perioden is het dan ook aan te raden om extra water te geven. Ja, en wat mag deze zomer nou echt niet ontbreken in je tuin? Ik vind echt de Mandevilla een geweldige plant. Ja, die is inderdaad heel erg mooi. Die is heel populair nu. Ja, maar wat ook leuk is, dat we wat planten gaan combineren. Dan gaan we daar. Ga je mee? Ja, dat is goed. Laten we maar zien. Krijg ik zeker wel vieze handen. Ja. Gaat het hier gebeuren? Hier gaan we wat combineren. Oké. Okay. Wat denk jij? Ja, ik vind het wel allemaal hele mooie kleuren. Oké. Okay. Maar ja, de vraag is natuurlijk hoe ik ze moet combineren. Hoe combineer je? Je neemt een mandje. Ja. Doet iets hoogs in het midden, wat lager eromheen. Oh, dat is inderdaad al een goede eerste tip. Nou, dan gaan we gewoon beginnen. Kijk, die komt in het midden. Ja? Maar dan moet ik eerst grond in de mand doen. Ja? Zoek jij daar wat plantjes uit? Ja, is goed. Ik ga het nog wat bij zoeken. Heb je wat leuks? Ja, ik heb deze nog erbij. Kijk. Die. Keltje maken. Oh. Ja, maar dan komt het allemaal zo onder. Ja, onder je nagels. Ja. Drink some margaritas by the moonlight. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by the moonlight. Kijk, dit is hem geworden. Hij is mooi hier. Jazeker. Heel leuk. Hij is mooi kleurrijk. Hey, en als je nou dit in je tuin zet en je woont op Texel, kan die dan een beetje tegen het Texelse klimaat? Ja, zeker weten. Weinig onderhoud, beetje water, voeding, dat is het. Oké, okay, en dat geldt denk ik ook voor als je niet op Texel woont, toch? Natuurlijk. Want kunnen ze ook mee de boot op? Neem hem mee. Nou, ga ik hem meenemen. Dankjewel, Jan. Oké. Okay. Hey, doei. Dag Iris. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Zo. Ik ga de bloemetjes buiten zetten. Kevin is nog steeds onderweg naar Ameland, dus ik ben benieuwd hoe ver hij is.